Hallo, hallo, hallo. Ha, goeie. Ik ga even willen zijn. Ik ga even zijn. En ja, anders hebben we sowieso opname, toch? Nou, lieve meisken. Welkom. Welkom bij Gastvrij bij mij. Of eigenlijk bij de Spielder. Dit hele setup creëren, dat is de livestream. Maar de Spielder die heeft geen internet, van zover ik weet. Dus we bezieken het via zijn eigen internet te doen. Maar wil het net, we gaan gewoon terug. Dan wordt het gewoon, er komt nog een. Welkom. Oh, volgens mij moeten we hun eerst nog een bakje koffie aan, als ze dat willen, of net? Ja, dan beginnen we gewoon 3 seconden later. Is dat wat, of net, Henke? Wat willen deze meisken? Ja? Zul je dat kind gewoon jaren? Oh, waar is een kwartiertje? Nou, dan doen we nog even 30 minuten. Dan wacht je nog even. Een lepeltje van het idee misschien. Ja. Dus, nou, welkom. Of komen er nog meer? Nee? Oh ja, nou ja. Ik denk, er komt nog iemand. Dan wacht ik toch nog even een waanzinnig kwartiertje. Ja. Nou ja. Piep, zei de muis in het. Nou ja, ik vind het wat sneu wat meesten dan van tegendoor zitten. Alleen dan zit ik net nog een keer het hele introotje. En dan sla ik dat door. Oh? Dat is mooi wordt dan toch? Hoe is dan weer van vele jemjemsa? Nou, jongens. Hey, hoe zit het met de stream? Niet best. Hoe kan dat nou? Net hadden we alles... Is jouw tablet hem aan het leegtrekken of zo? Oh. Moeten we opnieuw even aan en uit? Of we zien het wel? We gaan even kijken. Gewoon die buffer naar beneden. Ik vertrouw op jou. Ik ga beginnen, goed? Nou, dan nog een keer. Welkom bij Gastvrij. Mooi Bruno. Ik ben Bruno. En het is wel interessant, want ik ken wel de gezichten, maar ik ken je net al je namen, maar ken je mij wel again? Hoe zit dat dan? Of ben er ik bezig die zit, nou ik ken dat eigenlijk helemaal net Bruno. Van namen.
Oh, dat krijgt wat. Ja, oké. Nou, dat is een super eer, want zo vaak is het zo dan... hey Bruno, hij kent me net. Ik denk, ja, nee, maar de kans is groot dat er stoot mij was jongen heeft, maar ik daar net, want ik sta aan de andere kant van het feest vaak, wist je wel? Maar dat is nooit dan de bedoeling om daarmee, nou ja, gewoon, hoe mag ik dat zeggen, om gezichten te vergeten, dat is net de bedoeling natuurlijk. Nou, ik begin direct maar met een versje en dat heet Verknipt. Verknipt, is dat wat het is? Wat in me net jood, maar de geschiedenis is wis en als ze niet in het verhipt. Het tinken om mijn oor, al had er nog gelijk. Nee, de liefde die ik voor, al viel het vaak zo verknipt. Al de steken lezen, stel stoor nooit in mij te loor. Als de tienen maken, valt het door weer uit elkaar. En die het raast om de liefde, maar dan ook krijgt het in stee. Als het op in de holle, dan besjong ik het cliché. Spanning rint maar heger op, keer om te fapeteer. En die keer maken sto het al, en ik wil nog een keer compleet verknipt. Is dat wat het is? Want in me het net jood, maar de geschiedenis is wis en als ze niet het verhipt. Het tinken om mijn oor, al had er nog gelijk. Nee, de liefde die ik hier voor, al viel het vaak zo verknipt. En meer dan dat hij lief is, maak het lang je nooit kapot. Alleenig en hij schuldig viel is net in levenslot. En wat er weer niet van de ien is een lege varen oor. En troch onbegrip sliep nou de hele brand al boeten door. Het leven liek het vol een film, want zo stiert het in uw script. Het rint zoals het rint, ik leef je, want ik ben, wij binnen verknipt. Is dat wat het is? Wat in me het net jood, maar de geschiedenis is wis en als ze niet het verhipt. Het tinken om mijn oor, al had er nog gelijk. Nee, de liefde die ik niet voor, al viel het vaak zo verknipt. Ik viel mij vaak zo verknipt. Dan is dus leven verknipt. Is het werkelijk zo verknipt? Ja, dan wordt het wel heel lastig van de meesten die een drankje in de hand hebben. Maar verknipt, is dat wat het is? Want in me het net jood, maar de geschiedenis is en als ze niet in het verhipt. Het tinken om mijn oor, al had er nog gelijk. Nee, de liefde die ik niet voor, al viel het vaak zo verknipt. Dankjewel. Je moet net een klap meer, dan weet ik even wegsteen. Geen probleem. Dit versje, dat gie je eigenlijk hoe alle verschillende situaties, hoe het wijzen kan in ons leven. En dat ik me afvraag van, hoe verknipt is het eigenlijk? En is dat zo? En kunnen we dat zo concluderen? En dat we inspireren door een theaterstuk waar ik om mooi die in werk hier. En dat jitte verknipt. En toen dacht ik, jeetje, ik ging van al die verhaallijnen wat we daar spelen, ging ik een versje schreeuwen. En dat is dit versje geworden. Waarbij ik dacht, hey, is er wel vaker een refrein, een versje wat aan het begin van het refrein hetzelfde woord had als aan het einde. Dus dan is het verknipt, dat is het einde en het begin. Toen dacht ik, jeetje, dat is, kijk eens het lippen, dat gaat gewoon altijd terug. Nou, oké, nee, het haalt een keer op, maar tot dat moment gaat het altijd terug. Ja, ik ben hier omdat ik wil graag wat waarom dwang voor de meerskip, want ik betel je dit eigenlijk uit uw yield, lieve mensen. Uit Jim Yield. Uit mijn yield, Jim Yield. En dat is een subsidie. En dat is een jaar rond subsidie. En zodoende kom je hem aan het gratis bakje koffie en de gratis entree. Dus ik ga hem aan het eindelijk even vragen, dat je hem het uiteindelijk wel goed besteden vinden. Dus als er maar één ding is wat je hem eruit haalt, dan ben ik al heel blij. Dat zou mooi wezen.
Nou, volgende versje. En het volgende versje, dat is een versje wat eigenlijk over ons landschap gaat en over ons leven tegelijk. Ik stel me voor dat ik pijnlijk op een vrouw gekomen ben. Mijn mem, denk ik, had er wel pijn van haar, maar die ging naar mijn vreetje. Maar goed, misschien zit hier een paar memmen in de cel en denken, ja, dat wie net al je pijnlijk toen ik een baan kreeg, dat kind natuurlijk. Maar ik hoop dat ik bij pijnlijk van de vrouw het aangaan. En zo stelde ik me voor, is ons leven krijgt een droom. Een droom waarin je komen en er weer uitgaan. Zo dwaande, het versje, mijn droom. Dromen die ik al doet ik nog niet weer. Dromen wat ik letter voor. Politie badje boven vangen en zo volle meer. Nee, ik ging nooit toch dat ik dat wezen kon. Dromen toch, ik kijk nog nooit ik grut ben. Maar grut viel ik mij alleen nog in mijn droom. Meesken doch ik zeer en bij politie heb ik best. Hek al wist ik stellen is verbeen. En ik waars je op dij. En ik ren oer het wetter. Ik zocht nou helder in de nacht. En ik vleer oer de guiden. Van oh, heb ik mijn leven in de maag. En ik luid je, mooi dij. Dream me toch, ik kijk nog nooit ik op ben. En ik leef je nou niet zelfs betocht te dream. Nee, tot mij met je ik in police, al is het in. En ik wacht je ont, ik geef het dreamen kind. En ik vjoors je. En ik ren oer het wetter. En ik zocht nou helder in de nacht. En ik vleer oer de grijden. Van oh, heb ik mijn leven in de macht. En ik ting nou ondij. Maar is het te laat mijn droom te leven? En nimmer weet dan nog wat ik ben. Maar mijn beste tijd had best. En ik had mooie dingen dien. En ik ben dan blij dat ik weer dromen kan. Want ik ren oer het wetter. Ik zocht nou helder in de nacht. En ik vleen oer de kruiden. Van oh, of ik mijn leven in de macht. En ik denk nou ondij. Oh, maar ik droom dan van dij. Sure? Nou ja, en vanzelfs dacht ik, ren ik net oer het wetter. Maar met lange hier en blete voeten zou je misschien zeggen dat het mogelijk is. Maar dat heb ik bezacht. Dat ik ren nog gewoon lekker terug het wetter dan. Dus dat is natuurlijk een metafoor. Een manier om te beschrijven dat je boppen een paar dingen steken kunnen. Nou, we binnen in de spielder en ik kwam erachter, wederom voor het tweede keer al, dat je gewoon dit apparaat stiet. Dus
Daar wil ik ook graag een gebruik van maken. Dat wordt geloof ik net zo heel vaak dienen. Wat? Met dat koor. Oh ja? Zit je hem erin? Sure? Ah, dat vreegt om een gearwerking. Dacht ik. Oh, nee. Oké, net zeuren, maar jongen. Nou, dat kennen we je Joen van de Medi ik wel inbroeken. Ik doe haast alles in het Fries, maar dit versje is in het Engels. En het is een kwart versje en dat heb ik skreun in de coronatijd. En toen, er mocht eigenlijk niks. Maar we mochten, ik weet niet of het mocht trouwens, maar goed, ik doe het gewoon. In een studio zitten gaan en maar in een gearwerkje en zien dat we vastgeschreven kunnen. En dan kwamen we erop uit van, kunnen wij, ik in een verhaal waarin je het net altijd met elkaar eens binnen, of misschien lang net altijd met elkaar eens binnen, kunnen wij er dan ik erover eens worden, dat we het net altijd met elkaar eens hoeven te wezen. Kortom, agree to disagree. Every time we call, I'm waiting for the fall to strike back. I know it's gonna come after all the fun, the ice crack. I see you standing while you keep demanding how you hold my heart in your hands. I hear you talking while you keep on walking in a language no one understands. Oh, we cannot just wait and see. So, when do we agree to disagree? Vroeger doen we in de festivals altijd kwaad, geloof ik, hè? Dan hier maar een plaat, maar zoveel minuten en dan weet je, nou, er kan nog een festje bij. Ze maken net te lang. Ik denk, ik hoop dat het lang genoeg wie van je om even wat we te hebben. Want je zegt, nou Bruno, schreeuw dit maar even verder. Dan herk het ik graag. Want je benijdt binnen nog een tweede couplet. Net nou, dan met het volgende optreden, misschien, je weet het net. Je moet ik wat biening horen, hè? Ja. En daarvoor toch ik dit voor de verbinding. Want dit is dit hier ik betocht, eerst hier ik betocht gasvrij. Want ja, het idee weer, hoe kunnen we nou die meesten toch een warm plakje aan? Thuis kind het dan net, dat dacht ik nou, ik betaal je meest het drankje, de entree is gratis en altijd mat, dan jou ik de locatie, of weet ik dan ik maar ben, jou ik nog patiënten voor de stookkosten. Eerst ik bedacht, nou, ik net beter pakketten maken, maar een moetsen en hoe hou ik mezelf warm. Nou, toen ben ik zelf maar eens op blede voeten erin gegaan, dus ik kreeg nou haast 2 jaar op blede voeten. Haast altijd en overal. Maar zo is dit eigenlijk ontstaan. Op een gegeven moment wie het van, ja, maar goed, toen kwamen er compensaties en andere dingen. Ik denk, ja, maar gasvrij, dat klinkt net zo lekker. Maar gastvrij, ik dacht, nou heb hem. Die thee, die doet het dan. Gastvrij. Ik ging in het begin van dit hier bij de Dwarrendel. Ik in Starum en in Oren omkrieken in Koudem. En er ben een soort meisje die ik een het onder de riem stutste. Dan gaan we gewoon een gitaar mee en verder doorstingen in onbelly. In de hoop dat ze het leuk vinden. Sommige mensen die gooien de door weer dicht.
er binnen stukken wat die pakken direct de knip. Weet je wat het is? De knip. De beurs erbij. Ja, de knip is de beurs. En wat we betalen? Ja, nee, dan denk ik, nee, ik kom wat brengen. Ik kom net wat helling. En dan ben ik meestal en die zei, maar ik heb geen geld. Nou, hier hast een mandarijn. Nou ja, ik denk, nou, dat is lekker. Mandarijn wil ik nog wel aannemen. Maar het gaat erom dat ik hier van jou ben. Iemand had jouw adres, jong. En die vindt jouw verzinnie een hetto erin, om hier voor reden. Nou, zo wie het ik van mezelf in de coronatijd, dat ik er zelf wat doorheen zie het. En dat een vriend, die ik kende door de deur van mijn omke, door doeren. En dat die vriend, die het Jilt, en die zei, Bruno, zullen wij een vestje together schreeuwen? Jet iets dacht ik net van dat het daarom ging, maar achteruit denk ik toch, misschien had er gewoon bezocht, maar ik even een het onder de riem te stekken. Het begon al met dit deuntje. Wacht even. Nou, mooi vestje net. Ik dacht, hoe gaat dit nou een vestje worden? Wij hebben er rode rozen van maken. Ja, daar ga ik er wel een beetje maar de gedachte om mijn mem oeskreun, vandaar ik rozen, want mijn mem jet rozen. En toen wist ik nog net dat het letters een belangrijk vestje van mij willen zoeken. Doosstiels door de storm, maar je steekt spanning op een mest. Het tuig was ook goed strak, voor els en nien, dat stoot in best. Waarom naar de haven? Want dat is die grootste doel. En door vast op geluk en vertrouwen. Hoop en vertrouwen. En die gevoel. Stwars door het plafond wordt het dus warm, blijf je te lang. Justo in die teens in donkere wegen op behang. Erin dan nooit plakje op de eind van de pier. En liet de wind hij strielen, kist het vielen in die hier. Want was het ding dat is al toch. En was het ziekest is al zacht. Beleef je het leven weer op een ei. Was dat maar mij. En kan ik het net meer wit, maar het warm wel eens een git. Just leefde en gelok, of ben de wegen nog te heeg. Vast in eigen koers, of je de sturen die te dreig. Alles warm en geen wel eens een, al door het nog zo lang. En de zee stil in medaillaan en just rozen. Weer in de rozen op die behang. Want was het dienst, dat is al toch. En was het ziekest, is al zacht. Beleef je het leven weer op een ei. Was het dat mooi mij, en kan ik het net meer wit. Maar de storm wel eens een get. Nou ja, toen in maart is mijn mem verstoren. En toen vertelde mijn huid, dankjewel huid als het verteld is, dat er is een foto. En dan maakt het mijn mem een foto van mijn huid en zien jij er het wat bij hen. Mijn heel broer en heel zus. En die foto's blijkbaar maken door mijn mem. En dat is eigenlijk het plakje waar de vonk wat vroeger dan hoe sloeg. Denk ik wat meer dan 34 jaar geleden. Want ja, ik ben 34. Maar dat ik net wist dat een periodiek had ik dit verse skreun. En dan zong ik hoe die pier. De eind van de pier. En dat is de pier bij mij voor het klif. Die middelste pier. Nou, toen vond ik dat zo bijzonder. Ik denk, jeetje, het is dan wel apart dat er niet een keer alle keer weer verbinding had en weer bij elkaar komt. Waar ik heel dankbaar voor ben. Maar goed mensen, verbinding had ik te krijgen
mooie gesprekken en mooi van elkaar klaarstaan. En zat wel een hekje hem hier wat hinhellen in de hoop dat je hem weer naar huis gaat. Je denkt, verrek, ik ga eens even bij die deel en die moet nog wel eens even. En ik vertel eens even aan Ian West mop me haast waar dat nou eigenlijk om gaat. En misschien ken je dat wel in je. Nou, zulke soort dingen. Dat we daar wat meer ieper verstaan. Maar goed, er gebeurt wel eens wat. En zag ik dat ik ondervoel dat die staren praten ze altijd nogal naar om mij en mijn mem. En vroeger was ik een soort pesten. Ik ging mijn voetbal bij QVC en neem het al maar op. En toen dacht ik op een gegeven moment mijn band, de man, jitten wij als band. Toen dachten we moeten een vers geschreven over rabberij. Het rabbien, weet je wat dat is? Rabberij. Sorry? Roddelje, correct, ja. Ja. En, wat? Leed we maar rabje? De leur. Ja. Ja, maar dat dacht ik, dus leed de leur, maar net meer rabje, dacht ik. We kunnen volle beter de weer iets vertellen, toch? En je kan wel even zeggen, god, nou, die doet het leuk. Dus je leuke ding was voor mij best goed druwen. Maar als het naar is, daar krijg je wel narigheid van. Maar ik dacht, wist wat, daar schreeuwen wij een festkoer. En dat gaat aardig roeg, kan ik je vertellen. Dus ik hoop dat je wat onkennen hier in Wijns. We kennen wel wat hard, toch? Ja, de stoel ben ik wel stevig, toch? Ja, dat maakt slagje. Oké. Nou, normaal jongen we dit maar fjouwen man dwars door elkaar heen. Maar hoe ben ik maar zien draaien. Mijn voet, mijn gitaar en mijn jongen. Oh ja, de hand, maar goed, ben je maar zien draaien, Joet. De budget, je kan het volle beter volgen, Joet. Dan wanneer we het maar zien fjouwen, jongen. Als het toilet hoe die twee meisken in mijn winkel ze krijgt. Ja, oeren man en ekke vromme zij hier de tuten in de nek. Dat hij de bregenman, de doos net en de kelner tuten hier. Nog voor haar een huwelijksreis, wie ik de relatie ek al dien. En ik spruts, ik hoe de wormman die op een voeski maar zien wief. Ja, ze woeën mooie lippen, want dit wie had te stief. En ik vertelde hoe het ben, dat net naar kerkentafel. Maar dat ze nou een doem niet is, meisken. Wisten je me dat al? Heb ik al praat hoe die twee meisken die er wie in mijn shop. Ze liegen en ze razen beide, ja die krekken in hem op. En ik jette wuten hoe de kelner, maar de vastgebragen man. En dat de bruid er ek al innig nog maar erop gong. En hij joeg ik al neer, om doet er zien wief del skeert. Hij liet haar der efter zochten hoe zien de stad. En als doen niet weet hij, is er ik net in die te dood. Het wie ik in heel wetter, troch de pine die hij beschreef. Wat als ik zie, dat legers besteen. En ja, ze wist als weer hier versteen. Kist erbij, maar heel niet verstaan. Dan zal zo'n glipt in een enkele telt door die vingers als wie het los aan. Nou, weet het wel? Onthoud dat? Oké, nou ja, nou komt het 18 plus gedeelte. Gelukkig is mijn broer al meer dan 18, dus dat komt helemaal goed. Of net dat ze? Dat is wel ouder dan 18, toch? Ja, ik moet even checken. Even checken. Komt-ie, ja? En ik vertelde hoe de swingers en de sexy min crème. Ik iedereen wil in als 12 meer als 3 wie we steen. En ik hier verteld hoe dat ik de kelner lekker neukte. Maar de bruid en een nacht later hebben ze een overvoen, maar weet wat het zei. Ik vertelde hoe de boorvrouw die haar man daar begroef. En ik hoe het is net nou, maar hij zit vast in de roef. En ik jette van God dat hij zijn kruis net meer hier. Dat nou smeekt er bij de duivel om het been.
Harry. Wat als ik zie dat liggers bestaan. En ja, ze wist als heer niet verstaan. Kist erbij, maar heel niet verstaan. Als alles doen glipt in een enkele telt er aan die vingers als wie het. Kist erbij, kist erbij, kist erbij, maar heel niet verstaan. Als alles doen glipt in een enkele telt er aan die vingers als wie het las aan. Kortom, voordat je het weet, is iets wat helemaal net weer is in één keer weer hiet. Nou, we willen er maar deerslaan, of omheen, hoe zeg je dat? We krijgen het omheen, vind ik dan wel. Ik dacht, nou, wat had we daar nou een festkoes screwen en dat we beziekje, dat roddelien wat voor onszelf te houden. En als er iets is, maar in orde daarvan te staan en daarheen te gaan. Ze hey, kan die ik helpen? En zulke soort dingen. Vaak denk ik, roddelien ontstaat wanneer je net waren naar jezelf te zien. En dan ga je maar over de oren praten. Nou, daar kun je wel ik weer op aanspreken. Zo dacht ik, eerder weer verbinding. Het volgende versje is een versje over Beppe. Beppe, ja. En ik geloof, dat is die favoriete belettassen. Ja? Ja, je hebt het gevoel natuurlijk nou dat ik in je de hele tijd valloek, maar dat is net het geval, hè? Het is wel makkelijk, want zijn namen ken ik de meesten. Maar als je een vers hoe je hem willen, dan zit gewoon je namen en waar weet, giet het volgende vers hoe jou. Dit versje is eigenlijk een oorversie. Mijn omke hier ik al een versje schreeuwen en dan gaan we natuurlijk hoe zien mem, hoe heids mem, Beppe Hinke. Hinke zit je ik, maar Hinke is ik al Beppe lo ik. Ja, nou ja goed, ik check het maar even, hè. Voordat ik zeg van het is zo en het is net zo, dan heb je weer, wat heb ik dan die in? Nou, dan komen de roddels, nou zo. Maar dat is een versie van uit die kant zien en ik bezocht een van orenkant te besjen, want ik zie het hier op het totem. En toen jij ik het bericht dat Beppe verstoren wie, wij gingen er elke week heen en wij brachten haar een suikerloze chocoladereep. En ik weet net meer volle ervan, maar wel dat Beppe die hier altijd kabel-tv, Cartoon Network. Ik weet niet of het je wat zei, maar dat hingen wij op het klif net. We hingen op het klif een soort snieën. en Sesamstraat, geloof ik, en zoiets. Maar, dus ik ging ook graag naar Beppe, naar de Vinken. Maar de Vinken er ik net meer. Of de meesten net meer op die manier van toen. Laat ik het zo even zeggen. Je begint weer een roddel. Nee, ho. Stap ik er weer om. En wat ik me nog goed besefte is dat ze heel tijd net wist wie ik wie, of wie mem wie, of wie dat maar wie, dat ik naar mooi gie. En toen dacht ik, jeetje, dat gevoel, zo'n machteloos gevoel, waar het er nou echt lijst van? Dat is vooral ik. En Beppe, denk ik, merkt het misschien niet eens. Hoop ik. En anders merk je het eerst wel en later net meer. Dat je Alzheimer hebt. Elke keer dat ik bij je kom, dan docht het zozeer. Ik vreeg je, weet je wat ik ben? Ze zei, ik weet het net meer. Ik ken het net begrijpen, het leven door het zak wat. Dat ik doe, dan ik maar zal ik je. Zo eindig je wat. Worst of thee of koffie, een koekje erbij. Of hak die
dit al vregen, of wie het net ondij, wie het van de zij. Want de toekomst is onwis, de mannen blind, de zinnen kort als ik haar vind. Ze zocht naar mij, ze het mijn stem, maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kent mij goed, maar net verlang de tijd van dood. Maak het haar bang. En elke keer dat ik bij haar kom, dan praten wij altijd. Hoe doet ze nog een famke weer? Ik ben zo blij dat ze het nog weet. Maar dan in en er is niet onderhand. Ons uiteindelijk komt mij vregen. Waar ken ik daarvan? Urenlang vertel ik haar wat ik beleven haar. Ze zegt de jongen prachtig, maar ik weet dat ik het uiteindelijk niet on haar. Begrut het mij saai. Want de toekomst is onwis, de mannen blind, de zinnen kort als ik haar vind. Ze shot naar mij, ze het mijn stem, maar weet net meer wat ik nou ben. Ze kent mij goed, maar net verlang, want ze zegt. Waar ken ik daarvan? Waar ken ik daarvan? Nou, zo rond ik dus dit hier in het eerste deel van mijn tour, mijn gastvrij met Bruno, dus bij de Dwarendel. En op een gegeven moment kwam ik in de huiskamers, want ik bood huiskamerconcerten aan. Ik alle jaar gratis, gewoon, maar het idee van verbindelkoor, jou de meesten, misschien het theater dichterbij. Daar ben ik wel meesten die dwarren net eens de dooruit of wat dan ik. En je weet ook net wat ze zitten. En met de privacywet is het nog dreger geworden om mensen te helpen, vind ik. Waarvan ik dan denk, nou, dat meer kweer, zo het goed, dat in mijn eigen. Maar goed, ik ging erheen en dan kom ik op een gegeven moment bij een man die hier de door al hier me staan. En die ontvong mij dus al. Ik denk, jeetje, hoe kan het nou? Hij weet helemaal net dat ik kom. Of tenminste net wanneer. Maar die door is die al hier. Toen ik daar binnenkwam, toen hing ik het al gauw in de gaten, want die vrouw die vreeg... Wosto thee, koffie, koekje erbij. Ik denk, het is dat ik weer. Nou, ik laai de hand op de schutter van de man uit het versje en hij bruut zijn trainen nu. Dan zei ja, Bruno, precies dat. Dat is hoe het gaat. Het is mooi, maar ook heel zwier en wat mooi dat iemand daar dan even omdenken om had. En zodoende wil ik je me weer mooi aan. Wat je denkt, twijfel je, doch het wel, weet je wel, ga er wel heen, regel je het wel. En steek die hand uit. En zodoende binnen denk ik de allermooiste ding die ik beleven heb in mijn leven. Nou, ben van de laatste jaren dat ik gewoon bij mensen van de doorsteen. Waarvan ik net weet wie het ben en van wat ik net weet wat de situatie is. Nou, zo kom ik in het AZC. En het AZC, nou ja, daar komen al hier mensen. Je weet hoe het gaat, denk ik. Ik hoor het net vertellen.
In dit geval ging het om een man en een vrouw die elkaar weer voelen hier, wie beide hun eigen partner kwijtraken. En de famkes, of de jongens, dus de dochters en zwannen, die moesten zo vaak weer naar verbindenis omgaan omdat ze heel tijd weer verhuizen. Toen dacht ik, kan dat ik net stoppen? Waarom had je nou zo'n keer verhuizen? En dan ben je nog geen 10 jaar oud. Nou, dan rukst ik altijd alles weer uit elkaar. Nou, dat weet ik de reden dat een van die famkes zei van, ik wil graag een festkoer Best Friends Forever schreeuwen. Want zij begonnen er meer aan. Dan ben je nog geen 10 jaar oud en dan ga je als zo'n beste vriendin gaan. Ik denk, jeetje, het wordt tijd dat ik een festje schreeuw. En dat is dit festje worden, onmogelijke liefde. Wat door die man en die vrouw gaat, waarbij die man weer waarom moest naar zijn eigen land. Omdat wij dat zo betocht hebben. Ik hoor je lachen, je lach klinkt vogelvrij. En in gedachten blijf jij nog lang bij mij. Het lijkt zo lang nog met jou hier aan mijn zij. Toch wil het lot dat jij niet meer bent bij mij. Je rolt je ogen en kijkt me lachend aan. En overwogen wil ik jou niet verstaan. Je pakt mijn hand vast en trekt me met je mee. En fluistert zachtjes, voor nu is het ook. Ik wens me vurig dat dit nooit overgaat. Want in de morgen is het misschien te laat. Ik zal je missen, al weet ik niet hoe lang. En al je tassen staan ook al in de gang. Ik weet het zeker, je zit diep in mijn hart. Maar na dit einde komt weer een nieuwe start. We lachen samen en huilen tegelijk. Zelfs zonder saldo voelt deze liefde. Nou, zo. Gelukkig binnen mensen die denken, nou, het zal me al een wat, wij doen het oors, want dat is volle ethischer, volle menselijker. En dan spring je op of in de bres, wat is het? Voor de bres, op de bres. In de bres, op de bres. Tje? Nou, lastig eigenlijk, hè? Nou, je snapt wat ik bedoel, toch? Varien opkomen, van jezelf opkomen, van de boervrouw, van de boerman, van familie, van mensen die net netjes behandeld worden. En in mijn leven had muziek mij wel heel erg geholpen om verder te komen, want toen ik zien wie hoe ik eigenlijk er al niet meer wezen. En nu ben ik 24 jaar verder. Het volgende versje, dat heet muziek. Want ik weet net hoe het met oren is, maar muziek is altijd wel een, iets wat je herinneringen maar maakt, iets wat je weer rondbrengt in de tijd, of iets wat je om goede tijden of juist mindere tijden herinnert. Of dat het misschien wel minder tijden weer, maar denk je, jeetje, maar door die muziek koek ik het wel aan. En zodoende wie muziek voor mij heel wichtig. Ja, dat is wel heel dubbelzinnig, omdat je dan een versje schreeuwen in muziek. Ik hoop dat je het mooi vindt. En dat is ik weer zo'n versje wat misschien nog net helemaal oor is, maar wel oor genoeg om je hem te dealen. Dus zodoende. De groen wie zo geel en de gruiden wie een leeg. Je voelde geen ziel en de spanning weer heeg. Hoe daai wie het juiste en de simmers blun koud. En morgen wat net juiste en het wijs wat net meer oud. Maar de muziek
Het weer de muziek. Wie enkelt nog de waan van de dag? Je hebt net meer wat in mijn nek zei. Alweer je ziek, nee, de kind in mijn deur. En leeft op hoop, nee, dat weer er net meer. Maar de harmonie, het brengt dus waarom naar je iets. Zou ontkomen we de paniek. En jou hebben ik in belief. Maar de muziek, het kleuren is dagen erin. We voelden de energie. En het viel er als lang verlien. Het weer de muziek. De muziek. Nou. Ja, en dan weet ik natuurlijk heel die de titels te zeggen en heb ik nog al een strommetje gegooid, dan valt het mooi, Brent. Hij staat nog in de gaten. Gaat goed? Het volgende versje, dat is weer een versje op een piano. Ja, dit is een piano. Ja, het zal wat... We beginnen altijd maar vanuit dat we alles al weten. Hè? Van, oh, dat is dit en dit is dat. En soms spreek ik me af, waarom je een stoel en een tafel. En waar heb je dat ooit betaald? En hoe dat net wat oors? Daar had Herman Vinkers ik eens een mooie grap hoe maken. En die zei dan, ja, toen hebben wij noodgedwongen de tafel van het bed inrullen. En oorsom. Maar ja, dan krijg je hele orentafereel. Dat vond ik wel een leuke anekdote. Ja, ze komen van het ene in het oren en neem ik je mooi de hele tijd hoe weet ik wel zelf in oor rond ben en weet ik mooi hoop de verbinding met hem te vinden en misschien je nou eens wat vaker te vinden en misschien ik dat je hem denkt, oh Bruno, ik heb een mooi onderwerp, ik ken zelf je muziek, maar kist je net als een veskoe schreeuwen? Nou, dat lijkt me prachtig. Of misschien mooi net zeuren maar jongen. Nee, zeg ik het goed? Ja? Nou. Dan ken ik wel eens een mooi, net zeuren maar jongen, eigen iets maatje. De verbinding op zie je. Juist het terug? Sure. Nou, waar weet, je weet het, misschien komt er wat uit. Dit versje is kreun eigenlijk in mijn holle. Jaren waarom, toen ik net eerlijk weer. En ik weet nog wel... Het begon ooit, dat refereer ik dan even naar. Vroeger hier ik les van Mindert Wienstra, hier in het dorp. Mindert Wienstra er helaas ik niet meer. Maar toen hadden we dan een soort van opdracht dat de hele klasse moest lezen. En als we dan zoveel bladzijden lezen hier, dan kregen we daar punten voor. En met die punten konden we wat bereiken. Ik weet eigenlijk niet eens meer goed wat dat nou krijgt wie, maar ja, ik houd helemaal net van lezen. Maar ja, ik wil net onderdwaan, dus ik begon te bedenken dat, ja jongen, ik heb 200 bladzijden lezen. Ik denk dat master het wel in de gaten hier, maar ik denk dat erop zit te wachten op het moment dat ik het opbieg te zoeken. Op een gegeven moment lust ik het niet meer en toen bij mem in trainen zei mem, ja, nou ja, mag het toch maar vertellen dan. Nou ja, die punten, dat, ja, ik weet net of het nou wel of net erbij optelt is uiteindelijk, maar... In ieder geval voel minder het zo mooi dat ik het vertellen wil. Want dat was misschien wel het allermoeilijkste. wat dat bij je dwang kan. Vertellen hoe het echt zit. Maar de kans dat je iets verlennen. En dat brengt mij naar een bregen van dit versje. Want dat je het leefde zonder een. Want ja. Ik wil het je in mijn... volgende skarrel net vertellen dat ik nog een oorenskarrel hier. Want ik dacht, ja, als ik dat nou kwijtraadje, dat doet me meer zeer. En hij komt er vast wel uit.
ik kom er vast wel uit dat ik dat toch op een manier vertellen wil. Dat ik het eerlijk doen kan, maar dat gebeurde maar net. Op een gegeven moment kwamen de fjouwe dames erachter. Oh, nou de ridderlingen. Bruno, de vergist mijn verhaal te vertellen. Nou, hoe dan ik? Nou, ik heb alleen met luisterheid. Een live verbinding. Dat nog wel een keer. Dan vreeg ik iedereen op de microfoon rond te houden. Nee, sorry. Het toppunt van verbinding. Hoe dan ik? Even rond naar mijn verhaal. Ik wou toch wel een betere man worden. En ik wou dat niet meer. En ik wou erachter komen waarom ik dat doch. En een van de dingen om dat te verwerken, om voor jou te vreden, wie dit versje schreeuwen. Dus ik hoop je dat je het mooi vindt. Mijn heren binnen droeg, nooit een vloed van diep verdriet. Wij beiden ben verliezen, wil ze in mijn droom als weer iets nog bestiert. Tien na wat tijden, het besef zit je in mij. En de liefde die ik voelde, is van niemand zo op jocht krijgt als bij die. Ik leef in een leren en horen deelden dat mooi die. Maar nu de weer iets onder jocht is, stel ik de vraag op mij. Heb ik nog een kans, of is die net nu al verzijn? Maar ik vaar even jochtje die verlenen, is de vonk al lang vervloeien. En als du mij was just naast van mij gaan, als du zijn. Maar ik daar waarom de vader wijzen, want ik viel liefde, liefde zonder een. En die neerstenen dos, die kost je dan niet de loft. En ik ken het net bevetje, wat de liefde mooi het meeske het te docht. Het viel greep als een woende, dat ik die kennen leren mocht. Want niet is zo bijzonder, als een meesk die te liefde trog een trauma in de show. Ik leef in een leren en horen deelden dat mooi die. Maar nu de weer iets onder jocht is, stel ik de vraag op mij. Heb ik nog een kans, of is die het nu al verzijn? Maar ik vaar even jochtje die verlenen, of is de vonk al lang vervloeien? En als du mij was just maar van mij gaan, als du zijn. En mag ik daar waarom de vader wijzen, want ik viel liefde, liefde zonder een.
Nou, dus ik weet net wat er nou op te biechten valt hier in de zeel. Dat hoeft net hier. Het mooie woord, het is ook correct plak ervoor, hè, op zich. Oh nee, dat is weer natuurlijk net een biechtkerk. Dat is die orenkerk zeker, of net? Je doen ze daar net on, of wel? Weet je dat? Dat weet ik niet. Oké, nou. Nou, het volgende versje is, nou ja, hoe zou ik dat zeggen? Het zou samen een versje van Boudewijn de Groot wijzen kunnen, denk ik. Behalve dan het feit dat het niet Fries is. Maar dit versje heet Heegspanning. En dat is eigenlijk Perilieden Skreun, een beetje vrouwtje in de maatschappij en een beetje antipolitiek, een beetje een protestsong. En toen ik het schreeuw, toen hier ik het idee, nou, hoe moet dit nou jitten? Wat moet de titel nou worden? Toen dacht ik, verrek, Heegspanning, dat is een festival in... Goed zo. Dat misschien worden we wel boekt, je weet dat net. Nou, dus ik dat schreeuwen en uitbrengen. En Omroep Friesland had ik die draait het nog wel eens. En denk, dan ben ik stierenwies mooi. En Heegspanning zei, wat leuk, we hebben een titelsong. Kom maar bij ons op het hoofdpodium. Ik denk, verrek. Dan maak ik Pinkpop, maar even schreeuwen. En Lowlands, misschien kijk daar ik nog een leuke titel. Wat hebben we nog meer voor festivals? Wat is nou een festival? Wat hè? Zwarte Cross, ja, nou, daar kijk ik misschien als een nummer. En dan iets maar brommers kicken dan erin zeker, of net? Of motors, wat is het in het burg? Nou. Hoe dan ik neem je mooi in een protestversje wat van de Mierskip is. Jim, we binnen de Mierskip, de Mierskippers. En ja, ik hoop je dat je net stil zit te kennen. Er is nog niet meer te verliezen, zonder banen, zonder yield. Een gruide zonder skriezen, we de groen in drilt. Ze doen alles wat ze willen, in een tijd van fjouwerier. Maar hun wut zag net zo volle, want hun meek is binnen wier. Wij kennen het niet zonder Jim, maar willen alles zonder us. Want een Mierskip kan het werkje van u thuis. Je kinderen razen op een screamen met net die jaren, maar onder heegspanning had het geen enkel zin. Je binnen oeren onderwijs, maar je snoot van in de hand. En de willen van de eer, we trokken obedon. Do kistel wiezen mij die vinger als do vader spiegel stiest. Maar nee, niet zulde verrooien als do dwaanbloest was do diest. Wij kennen het niet zonder Jim, maar willen alles zonder us. Want een Mierskip kan het werkje van u thuis. Je kinderen razen op een screamen met net die jaren kind. Maar onder heegspanning had het geen enkel. Onder heegspanning had het geen enkel. Onder heegspanning had het geen enkel zin. Wij kunnen net meer zonder Jim, maar willen alles zonder dus. Want een Mierskip kan het werkje van u thuis. Je kinderen razen op een screamen met net die jaren kind. Maar onder heegspanning had het geen enkel zin. Nou, ik vreeg je mij af. Ken je hem wat jongen? Dat zijn we jij. Wij binnen een Mierskip. Wij willen een Mierskip. Is dit een Mierskip? Dit is een Mierskip. Dankjewel.
Nou ja, nou hoop ik wel dat je met wat leuk versje voelt. Want het zou wel eens wat spietig wezen natuurlijk, hè? Had er iemand kind die al concluderen, nou Bruno, dit wordt niks meer van de middag? Geen vrijwilligers? Nee? Nou, dat is een goed teken, dat is een goed teken. Sorry? Te vissen. Oh, moet ik spelen? Nou ja, maar goed, ik probeer wat te verbinden en wat van je hem te jaren en wat van je hem te leren. Dit is je tijd, mensen. En deze tijd heb ik van je in een vest geschreven. Hast du even hele West op een benzine is te lights. Verkeerde man vertrouwt mij wat er die en wat er zei. Ik hoor ik net te hifken, want to hast die pad wel aan. De tijd van eerst is oerno, een nieuw begin breekt on. Een steerjocht op en geen dan. Und in euren Ehren da. Kom on der in de man, die leef je nood, bij ik de tijd nog ha. Want dit is die lied, die jocht in eigen tijd. En nemen die te stoppen in de leefdestrijd. Zet het in de brood, de kar die zondij. En nieuwe toezen voort. En let het leven die maar brengen mooi. En in is die pad nog zo breed. Weet die net dat zil die lieden. En breng de liefde weer omheen. Dus ga je vrienden en familie laten liggen in het taal. En geen in lilde door uit wat je als kier. En nog een haar. Want dit is die lied. Die jocht in eigen tijd. En nemen die tijd stoppen in de leerdestrijd. En kan je al die liefde zet het in de brood. De kar die is ondij en hier we toezen voort. Had altijd betrouwen in elk meesk. En had niet op muziekje naar het antwoord op die levensweesk. Want dit is die tijd, die jocht in eigen lied. En nemen die tijd stoppen in de liefdestrijd. Kan je al die liefde, zet het in de brood. De kar die is ondij en hier we toezen voort. Hier we toezen voort. Hier we toezen voort. Hier we toezen voort. Dankjewel. Ik heb ontdekt dat ik overal thuis ben. En daar heb ik vorig jaar maar eens een festkoers kreun. En dat kwam omdat ik me realiseerde dat wat je neer in mijn oors hoeft te wijzen, dan kun je altijd wijzen wie je binnen. En kan ik niks misgaan. Je hebt de verwachtingen die je net hoeft te vervullen. Want het is gewoon wat het is. En als we dat machinaal accepteren, dan hoop ik dat ik aans net de enige ben die het hem overal thuis viel. Maar natuurlijk wel, maar respect voor de situatie. Want ja, overal maar door even zitten, geen te schieten, dat is misschien niet net helemaal de bedoeling.
Nou, je hebt van die dingen dat je thuis doet en neer naar oors. I remember almost only bad stuff, if I do remember it at all. Memories of pain throughout my childhood, though most of them I rather not recall. But then there's love that always kept me going, while society was ripping it apart. The feeling must have won from all the knowing. So forgive me when I say or sing this from the heart, that I feel lost on this earth. In my mind is where I always go, and I can't find the strength to fly, but I am free and I am worth any kind of love, because I know that I am me, my only light. And even though I feel alone, I feel cold just like a stone. Wherever I may roam, I am home. Oh, I am home, home without a home. Blame my parents if I wanted, but I chose forgiveness here instead. Victimized without them even knowing. I know they gave everything they had, and now the good, well, it ran the battle over. Though I never thought that I was any good. So when I can't find, I try to be my Clover. And I know that I should, if I could, and you know I always would. But I feel lost on this earth. In my mind is where I always go, and I can't find the strength to fly, but I am free and I am worth any kind of love, because I know that I am me, my only light. And even though I feel alone, I feel cold just like a stone. Wherever I may roam, I am home. Oh, I feel home, home without a home. Kon het dat verstaan? Mooi man. Al die woorden. We gaan weer doen uit Friesk. En het, ik vind, we beginnen alle jaar in vrijheid libje. Dat is ik hoe ik het beziekje. Dat wil net zeggen dat je neer onharen, maar dat wil zeggen dat je je net gevangen vielen. En dat je daarna op ziek bent, of op ziek gingen, van mij viel dat dan zo. En dan hebben we met onze band een periode festkoes kreun. En het verboen als band ik, want we jitten eerst Stone Crops en nu jitten we De Man. Wij dachten, jeetje, dit is onze eerste Frieske festke. Toen woonden we lied in 2008 en toen toch een pot vol blom. Misschien kunnen we beter met het Friesk verder. Dus zo'n die tijd hebben we alleen maar Frieske festjes kreun.
Daar doe ik nou een versje van. Krijg ik er ook een van die van mooie zalm. Maar al die andere versjes, die heb ik gewoon zelf schreeuwen. Maar goed, mijn koor is ik zelf schreeuwen. Dat dit versje in vrije kisten libje. Ik hoop je dat je me ervan geniet kennen. Lieve kind daar ooit, je al hoe heeg in morgen stiert. Er komt al een moment en dan we strappen haast verdriet. Laat het dan maar barren, want het leven is geen strijd. Die trin nooit je plak van weer een mooie tijd. Lieve kind daar ooit, je al hoe heeg in morgen stiert. Grappen nooit rond te varen, zee van je verdriet. En de liefde zil die vinden, als er net mee zit een just. Want als er in het juiste is, kind te mannen, krijgt het joost. In vrijheid kiest de leef je, als er heel en dal vergiest. De tien verliezen los als Toma vaar in eigen kiest. En de dikke netten brekken, maar breng ze dichter bij elkaar. Want je hebt iets zegt net koe, giet mooi zien twaan terug in door. Lieve kind daar ooit, je al hoe echt in morgen stiert. En dan verdriet je al in kleuren blijven vallen in de street. En de wind die bloedt maar razen, graaft die wortels in het zand. Al was er net te dromen, witte komt er mooi tijd on. In vrijheid kist zo leef je als er heel en dal vergiest. Ligt in verliezen los als Toma vaar in eigen kiest. Het teken net te brekken, brengt ze dichter bij elkaar. Want Jetty zegt net koe, giet mooi zien twaan droog in door. Mooi zien twaan droog in door. En het leven hart van mij. Het leven hart van mij. Dus liet die liefde vrij. Liet mijn liefde vrij. Dus kom erin mooi bij. Want dan ben ik mooi mooi dij. De zinnen sjoggen wij. Een lieve kind daar ooit je al echt in morgen stiert. En dan verdriet je al in kleuren blijven vallen in de street. En de wind die bloedt maar razen, graaft die wortels in het zand. Al was nog net te dromen, witter komt weer mooi tijd. Ja, mensen, wordt iedereen mijn wekker te worden, nog net. Het volgende versje word je goed heel wekker van. Want of mensen om je heen hadden mooi te krijgen, of je hem had er zelf mooi te krijgen. Maar het volgende versje gaat over de pikante foto's die heen en weer gestuurd worden in de nieuwe media. En ik heb dat laatst voor de bogenman hier in Koudem spelen bij Bennekamp. De eerste klasses en de tweede klasses loop wie dat. Of misschien niet alleen de eerste, dat weet ik even niet meer. Maar nou, het blijkt dat de herkenbaarens wie grut. Dus, even zien hoe wekker dat we binnen. Het is zover, je wordt gevraagd, je bent nog nooit zo uitgedaagd. En als niet nu, wanneer dan wel? En hoort dit bij jouw liefdespel? Is het voor jou nu wel de tijd? Of raak je dan je kansen kwijt? Je wilt wel dat dit voortduurt, maar snap je wat je doorstuurt?
ken je net, je lijkt me cool. Door die spanning die ik voel, laat jij me dingen doen die ik misschien niet wil. Ik twijfel wel, maar het voelt zo fijn. Is het te mooi om waar te zijn? Maak afspraken, want dat maakt het verschil. Jij doet niet wat ik niet doe. I want you to, you want me to. Hashtag. Online seksen is niet raar, maar wees bewust van het gevaar. Stuur je wel of niet, typ ik. Stel dan de vraag van wat wil ik. Weet wie je in je leven laat, voordat je tepel viral gaat. Een hart, doe daar voorzichtig mee. Bij twijfel houd je pik pri. Je hem Koen Veske wel kennen. Geniet ervan, zolang het kan, maar houd het voor jezelf dan. En is de liefde plots voorbij, delete dan alles, allebei. Ik wil jou, ja, en jij wilt mij, en wat we willen staat ons vrij. Maar stuur jij door zonder pardon, wat niet mag, maar je vragen kon. Weet je wat al heel veel scheelt? Stuur nooit iets met een hoofd in. Je hebt ervaring, het kinderdoos. Online seksen is niet raar, maar wees bewust van het gevaar. Stuur je wel of niet, typ ik. Stel dan de vraag van wat wil ik. En weet wie je in je leven laat, voordat je whatever viral gaat. Een hart, doe daar voorzichtig mee. Bij twijfel houd je pik privé. Het is zover, je hebt weer één. Met gezicht van top tot teen. En bij gebrek aan vrijpartij, naam en nummer heb je erbij. De druk loopt op de hoogste tijd, anders raak je straks je vrienden kwijt. Je voelt die kick zolang het duurt, maar snap je wat je doorstuurt. Online seksen is niet raar, maar wees bewust van het gevaar. Stuur je wel of niet, typ ik. Stel dan de vraag van wat wil ik. Weet wie je in je leven laat, voordat je tepel viral gaat. Een hart, doe daar voorzichtig mee. Bij twijfel houd je pik pri. Ik denk de laatste tijd, ik show eigenlijk nooit tv, maar elke keer dat ik dat ding onzet, dan hebben ze op in ieder geval een praatprogramma, hebben ze doet dit onderwerp. Dan denk ik, dan mist maar één ding. Hou op met dat gepraat, zo'n Veske, dat doet wonderen, denk ik, bij de jeugd. Het enige is, dan moet het wel zak klinken. Dan, ik denk net dat een gitaar aangenoeg is. Wat denk je? Nou, lieve mensen, ik ben aardig inrollen in de tijd. Heb je nog tijd voor Ian Veske? Oh, dat is mooi. Want ik heb nog Ian Veske. Nou kan ik nog heel lang praten. Nou zo, ik merk dat... Oh. Ah jongen, jij erbij. Ik denk, look hem er even uit. Sorry. Dan bromt het wat minder, dacht ik. Ik heb wel merken dat toen ik zelf een eerlijkere man was, dat ik vol hem in de zwargen moet maken en hoe je hem met verschillende verhalen te onthouden. En nou, zag ik dat gewoon. En dat hij dat jij er in de gaten, dat je erachter komt van, hey, dit is beter.
Maar zo kwamen er zoveel dingen bij elkaar en dat heb ik bezocht om mijn vestjes van je om elkaar te lijmen. Hoe de verbinding, hoe eerlijk wezen, hoe van elkaar de hand uitsteken. Ik ontvangen, via het week wel eens. Hoe makkelijk is het om iets te ja, maar hoe moeilijk is het om iets te ontvangen? Dat ervaar ik dan zelfs. Ik weet eigenlijk nooit hoe ik reageren moet. Oh, dankjewel, maar ja, oh, dankjewel, ja. Soms hoe je geen woorden. Daarom zit ik nou ik zo'n soort. Maar wat ik heel wichtig is zoiets als dit. Herinneringen maatje. Iets onthouden wat wichtig van je is. En daar is een bij stilstaan. Voor mij is dat dit moment. Dus daar dank je wel voor dat je er al hier binnen. Maar dan ik de hamvraag waar ik aan het begin maar begon. En nou moet je me eerlijk wijzen. Nee is ik een antwoord. Vond je het wurg wat ik hier van je del zet? Nou ja, sure, dat is net een strikvraag. Daarmee testen we direct hoe eerlijk dat we wijzen kunnen. En vooral als het net zo is, nou die feedback die wil ik bij alle leefden hebben, want dan kan ik daar wat ontwaan. En dat is ik wat we nevens mij heel vaak vergeten in het dagelijks leven, duistig leven is het zeker? Duistig? Duistig, hè? Dat we er maar iets invullen voor een oor. Hè? Net naaivregen. Maar denk, oh, zo zit het, nou, dan kom ik niet meer. Of, oh, die vindt dit leuk. Nee, dat vond hij helemaal niet leuk. Of, juist net leuk. Maar dat we elkaar het vertrouwen in jou, dat we daar eerlijk over wijzen kunnen. Altijd. Dat vind ik heel wichtig. En zodoende, sinds ik wie net een strikvraag, maar dat er een nee bij is, goed net jaren. Maar dan mooi dat ik privé of een mailtje of iets, of een keer terloops. Maar ik doch een vestje dat je het onderwaterstillens en dat hek skreun mooi in een tegere, mooi een vrouw die is dichter. Hebben wij op een arkje zitten in de buurt van Drachten. En de opdracht was eigenlijk breng muziek en poëzie bij elkaar. Ze kwamen een paar coupletten en ze dacht eigenlijk dat het neer wie. En ja, ik weet net. Als dat neer is, dan zoek ik het denk ik naar mij afsluiten. Ik ben een heel grutskop. We hebben ons in er in totaal 12 coupletten van maken. En normaal zoek je mijn toetsenist, ze spelen even een D. Ja, dat kan wel even. Oké. Dankjewel, toetsenist. Ik hoop je dat je maas nog even een drankje blauwe drinken. Misschien nog één erop praten. Misschien net direct naar huis gaan. Had je mat en een matje, dan kan ik niks over verzinnen. Maar wat zou ik het leuk vinden, altijd nog één blauwe. Komt-ie. Ready? Laatste liedje had ze. Goed? Volgende keer weer verder. Dankjewel dat je er al hier bent. Ja, maar dat er in de toetsenist zit. Oh, is dat? Ik vreeg de gitarist alleen. Is het al bij de een bandwest? Wist het nog? De rook van Kampen voel je. Bij Rijn in het bos, hoe school je? Ik weet het nog. Wist het nog? De roege bast bij het Bjemke klimmen. Tussen het maishuis binnen stimmen. Ik weet het nog. Wist het nog? Uit van hoesje bij familie. En East Coast, mijn vanille. Ik weet het nog. Kist het nog? Om het hoezenblokje hinnen. Zo stouw het ik weer winnen. Ik ken het nog. Kist het nog? Op redens nooit wiet. Of is dat verliene tijd? Ik ken het nog. Kist het nog? Het lipje bij de dooi. En uit de holle wooi. Ik ken het nog. Kissen nog, jank vodden bij de roes en jongen de wijn naar huis. Ik ken het nog. Was er nog
Het zwemmen in een fit of bist het nou verleerd? Ik wil het nog, was het nog? De stilte onder wetter, boppen komen maar gespetter. Ik wil het nog, was het nog? Bij uw tante op het thee en sliepen in een bedstee. Ik wil het nog, was het nog? Te gerren een rinnen, naar de boeren vinden. Want nou kan het nog. Dankjewel heren voor de techniek. Dankjewel Sonja. Dankjewel Jimme. Wil ik maar afsluiten. Vaak denken mensen dat het optreden dan de artiest is. Nou ja, zonder publiek is er geen optreden. Dus dankjewel. En ik hoop dat we nog even een drankje doen. Drankjewel.